Dorette heeft een nieuwe single uit. Beter samen dan alleen. Nou, dat blijkt wel, hè? Wie heb je bij je? Ik heb mijn zoon bij mij, ja. Ik ben klein. En zing je net zo goed als mama? Nee. Wat vind je mama's mooiste liedje? Een beetje samen dan alleen. De nieuwste. Ja. Jij hebt echt de gouden formule een beetje gevonden met René en Erika Karst, hè? Ja, dat werkt gewoon hartstikke leuk. We hebben het echt heel leuk. Gewoon samen ook in de studio. En als ik wat wil, dan kan ik dat gewoon kwijt. En dan kan ik vragen van, nou, is dat mogelijk? Nou, eigenlijk kan gewoon alles. René is gewoon hartstikke muzikaal. Dus dat komt altijd allemaal goed. Ja, dat werkt gewoon lekker. Wat klikt er nou zo goed? Ja, ik weet het niet. Misschien dezelfde muzieksmaak. Maar we komen natuurlijk ook bij elkaar uit de omgeving. En ik denk toch wel een beetje, ja, dan ben je, ja, weet je, het verschilt overal een beetje. Je gevoel voor humor. Ik bedoel, de humor in Groningen is anders dan in Friesland en in Drenthe. Dus ik denk dat het is gewoon, het is altijd lachen. Ja. Op dit moment de single Beter samen dan alleen. Ben je al aan het nadenken over een opvolger? Ja, daar zijn we zeker over aan het nadenken. Ja, dus. En dat is ook alles wat je erover zegt? Ja.